Ja, soms zijn er dingen waar je helemaal niks van begrijpt. Nee. Want, hebben jullie dat nou ook gelezen? Was pas geleden. Over er staat er met grote koeienletters, zulke letters. Feyenoord hooligans opgepakt. Daar in Duitsland, ergens in Duisburg, weet ik veel. En, hey, ik begrijp dat soort kranten niet. Ik begrijp die media daar niet. Nee, want hoe kom je nou bij het idee dat Feyenoord zou zijn? Of dat Feyenoord aanhangers zouden zijn? Nee, dat zijn gewoon mafkezen. Dat is totaal iets anders. Ik heb vaak genoeg, dan heb ik daar gestaan, bij de trappen, bij Feyenoord. Dan komen ze uit die trams, komen ze gelopen en dan lopen ze zo die mensen naar het Feyenoordstadion toe. En wat zie je daar dan? Daar zie je gezinnen lopen. Allemaal met een sjaaltje om en een petje op. Een vader met een zoon, ook allemaal met oude Feyenoord shirts aan. Dat is Feyenoord. Dat is het legioen. En dat is dan toch niet een stelletje halve garen die daar naar Duitsland gaan. Want die gaan naar Duitsland. Die gaan naar wedstrijden of wedstrijd toe waar helemaal geen publiek bij mag. Dus wat ga je daar doen? En dan ga je daar dus heen. Alleen maar om een potje te knokken, om te matten. Van, sla jij me even voor mijn muil, dan knal ik jou voor je kanus. Dat is hem. En dat gaat dan onder het motto van Feyenoord. Ah, laat ze toch op. Dat heeft toch helemaal niks met Feyenoord te maken? Natuurlijk niet. En dan wordt Feyenoord daar ook nog mee opgezadeld. En dan eens is het, ja, Feyenoord supporters misdragen zich in het buitenland. Luister, die gasten die spreken gewoon ergens af. En nu was het dan in Duisburg. Spreek af, want de volgende keer spreken ze gewoon af in Appingedam. En dat maakt niet uit. Als er maar een club is die ook graag wil matten, dan gaat het om. Dat is het enige wat om gaat. Gaan we nog even een potje matten. Het heeft niks met voetbal te maken. Niks met Feyenoord te maken. Dus volgende keer. Hey, vrienden van de kranten. En wat dan ook. En van de tv. Wij laten het woord Feyenoord bij die mafkezen. Laten we het woord Feyenoord gewoon weg.